reis met mij door het land. Want in ons Limburgse land je valt van alles te beleven. En doe wets mijn jeppelientjes leven en niet doen even. Jeppe, tippetop, de bus eine sproetekop. Ik mooi van kleur en de natuur. Jo, Jeppe, beginnen maar met een nieuw avontuur. In dit avontuur wil ik je eerst gaan vertellen over Jeppe Takeje. En een grotteland diep onder de grond. Onze opa's en oma's gingen er lang geleden wonen omdat het er altijd zonnig en warm is. Want het middelpunt van de aarde is net wie een gloeiende zon die nooit ondergaat. De bomen en de bloemen groeien tegen het plafond, met de bloemen, de tak en de bladeren onder. Jeppe Takeje is net wie de gewone mensenwereld, maar dan onderste boven en bovenste binnen. Ik ben 10 jaar geleden uit een ondergrondse zeeuitgang in de Nunemse Lidsberg naar boven komen kropen. Maar nu ben ik in een andere ondergrondse gang, omdat ik hier vreemde geluiden heb gehoord. Hallo, is daar iemand? Hallo, ik ben Jeppe, wie bist dich? Ik ben er Joep, en een koelpiet. Bist du een kompel? En een koelpiet of een kompel? Een koelpiet of kompel is enge dat hij in de koel werkt. Dus hij in de Dominiaalkoel in Kerkroa, de oudste koel van Limburg en Europa. De geschichte gaat terug bis in het 12e jahrhundert. Ik wil ze samen met de kompelen de kolen naar boven. Over de laatste tijd zie ik geen kompelen meer hij onge. Over ik huur ze wel nog. Joep, die minen die zijn er ook niet meer. En ik wil dich niet teleurstellen, Joep, maar de Limburgse steenkolenminen die zijn al jaren en jaren gesloten, man. Maar nee, want in deze jank huur ik toch duidelijk koelgeruisje. Maar Joep, du hebt gelijk. Ik geloof mijn eigen oren niet. Kom op, dan gaan we samen op onderzoek. Hier wil ik wel het fine van weten. Aha Joep, ik zie het al. Deze gang eindigt in een museum. In een museum? Wie kent dat? Hey, kijk daar, 2 kinderen. Wem zit jij? Ich bin der Job. En ich bin Jana. En dat hij is wirklich een museum over de Geschichte van het industrieel Limburg van de afgelopen 150 jaar. Toen vingst hij alles over het leven van de koelie van vroeger. Compleet met stoommachines en motoren die de ganse fabriek aan moeten drijven. Zus het nou Joep, de ondergrondse mijngang waar wij uit zijn komen kropen, komt regelrecht nog hier. Nu begreep ik het pas goed. Du hoort dus die mijngeluiden, maar die komen hier uit het museum. Genau, dit ziet had net stilgestaan. Kom maar eens met ons mee. Du zal nog staunen. De moderne wetenschap en techniek hadden dagelijks leven compleet veranderd. Ook voor de kinderen. Trouwens, kinderen kunnen hij in het museum richtig aan de gang met techniek en kijken naar de science show en uitstellingen. Bussen in Rondektuin kannst du experimenteren met kracht, transport, wasser en geluid. Ja, van experimenteren heb ik verstand. Joep, kunt het nog volgen? Ja, ik weet het niet. Misschien ben ik een beetje te lang oneerdig blijven. Maar ik ben maar een gewone koelpiet. Zo, verzond hij in een technoloog. Hij kunt zo van alles te wissen over ijzer en elektrotechniek. En du kannst met de computer zelf een product van ijzer ontwerpen. En voor een laboratorium met de scienceboxen, waar du zelf voor je in kunt zitten. Also, de hek moest de mouwen en aan het werk. Ik stel voor dat iedereen een deurmatalarm gaat bouwen. Oh, een deurmatalarm. Maar wie werkt zo gaat dan? Onder de deurmat kunnen het rookschiltertje. En wenn dan zum Beispiel enge Ebrech over de deurmat loopt, dan gaat de alarm af. Ja, en een inbreker over de deurmat. Maar dat gaat op elektriciteit, is dat niet gevaarlijk? Nee, want dat werkt allemaal op een batterij. Oh, op een batterie. Kijk eens aan, ik heb het al klaar. Hey Joep, loop tegen eens even over die deurmat. Nou ja, het werkt niet, wat is dat nu? De batterie zou wel leeg zijn. Ik sloot het gewoon aan op het stopcontact. Jee! Wat is toen doen? Ik had je toch gezegd, afsluiten op een batterijtje. Dit heb stopcontact, dat is even wel gevaarlijk. Wenn du geen verstand hast van elektriek, blijf dan er vanaf. Oh ja, vreglap, wat deunt je wel niet? Ik heb genoeg gezien, huur, kom met Joep.
Nee, Jippe. Ik vind het heel wel spannend. Wenn ik niet meer ongeëneerd kan werken, jon ik hij wel in het museum helpen en de kinderen vertellen over het werk van de koempelen. Oké, Joep. Dan het werk van de koempelen, daar we nooit vergeten. Ja, die koempelen mogen we zeker niet vergeten, maar weet je wat ze nog meer niet mogen vergeten? Dat is mijn werk. Ik ben een uitvinder, wat vind je daar dan van? En ik heb een elektronische driewieler gevonden. En die werkt op batterijen.